Jullie zijn allemaal lekker dik gekleed. Iedereen heeft laarzen aan, zie ik. Geweldig. Bijna iedereen. Bijna iedereen. Zulke. Oké. Hier hebben wij voor jullie hele mooie klussen uitgezocht. Speciaal voor jullie. Hebben wij allemaal wilgestaan hier. En een heel deel is al gesnoeid. Maar die mogen er allemaal af. En hoe doen we dat? Natuurwerkdag, hè? Daar doen we ieder jaar in mee. Hè, volgend jaar bestaan we 10 jaar en dan is ook het 10e jaar dat we meedoen aan een natuurwerkdag. En ieder jaar wordt het toch redelijk goed bezocht, dus die houden we erin. Hartstikke leuk, mooi weer. Het doel is dat we een najaarsopruiming houden en dat het wat winterklaar gemaakt wordt. En dat is hoofdzakelijk het snoeien van de wilgen. Dit is Scouting Leeuwarden en volgens mij hadden we vorig jaar een scoutinggroep ergens anders vandaan. Maar de laatste jaren komt er eigenlijk altijd wel een scoutinggroep en nu hebben we 2 uit Leeuwarden. Wat vind je ervan dat jullie zo'n grote hulp krijgen? Ja, dat is geweldig natuurlijk. Normaal hebben we wel wat vrijwilligers, maar we houden dit te min. En dit zijn alle gegaan. En het blijkt dus dat ze het alle goed kennen. Dat hebben we in de loop der jaren al met de padvinders meemaken. Het voldoet is prima.